Welkom bij Superkids, de kinderkerk waar het elke week feest is. Hey Superkids, welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Superkids Challenge Show. Vandaag in het thema Breng gaat het over de rrr. Over tijgers? Nou, nee. Ik denk niet dat die op een fiets fietsen, toch? Nee, dat lijkt me niet, nee. Het gaat over de rrr van relaties. Ah, net als bij ons dus. Het gaat over vriendschap. Juist. En onze vriendschap wordt versterkt door de Superkids Challenge. Dus laten we daar eerst heen gaan. Ready? Ja, ik ben er klaar voor, ja. En die moet ik wel echt winnen. Zo, goedemorgen dames. Wat een vriendschappelijk begin van deze challenge. Begin. Begin, ja. De relatie is nou nog goed. Ja, precies. En jij wil hem winnen. Zeker weten. Hazelnoot met ook nog een wafel erin. En karamel, alles erop en eraan. Ik denk dat jij moet voorlezen. Ja, kom maar op. Laten we snel... Lees hem lekker voor. Ja. Jullie hoorden het al. Vandaag gaat het over breng. En het gaat specifiek over relaties. Mm-hmm. Mijn vraag aan jullie is... Hoe goed weten jullie de relatie te leggen tussen de afbeeldingen die jullie zien? Voor je zie je een televisie staan. Okay. Op die televisie zie je zometeen drie afbeeldingen. En de drie afbeeldingen hebben allemaal met een voorwerp, dier of persoon te maken. Maar met wat of wie? Als je het antwoord weet, druk je op de rode knop. Degene die de meeste antwoorden goed heeft, wint deze chocoladereep. Oké. Okay. Ja, deze wil je wel winnen. Drie foto's. Ja, mensen doen wat smerigs, maar... Oké. Dus drie dieren en dan zeggen we dier. Drie dingen, bijvoorbeeld. Ik denk dat het wel iets moeilijker gaat zijn, maar... Het gaat moeilijker zijn en ik ben ook streng vandaag. Oké. Kijk maar. Ja. Kijk, daar komt de eerste. Wat zien we? Natuur. Het is moeilijker dan dit. Seizoenen. Nee. Wat zien we op die derde foto? Hout. Wat is dat? Gewei. Ja. Herten. Hert. We zochten hert. Want we zien bos, wei. Ik heb gedaan. Je moet daar lopen, herten. Oké. De tweede. We gaan naar de tweede. Het staat 1 en 0. Deze is te doen. Maiskolf of barbecue? Nee, eerst ik wil het antwoord zien. Eten. Barbecue. Nee. Maar wat zien we? We zien mais. Ja, we zien suiker. Een barbecue. We zien zout. Mais. We zien zout. En we zien de fik erin. En samen maakt dat... Popcorn! Zo moeilijk was dat toch allemaal niet. Echt zo goed. 2-0. We gaan naar de derde. Niet steeds zo... Oké, je doet duidelijk je best. Helder. Bakken? Nee. Bakker? Nee. Pizza maken? Nee. We zien een bakker. Dat klopt, die hebben we gezien. We zien een oven. Mes? We zien... Bloem? Snijbloem. Wat, die foto cake. Onderin, wat is dat? Een mes. Ja, en waar gebruik je die meestal wel voor? Snijden. Pizza snijden? Nee, maar het is toch een cake? Oh. Cake snijden. Cake, bloemerij, bakken. Het is met de rrr van relatie. Van breng. Als het moeilijk, nog lang duurt, gaan we gewonnen. Het was brood. Oh, brood. Deze is te doen. Modder, deze is te doen. Staart. Nee, het zijn varkens. Varken? Ja, hartstikke goed. Oh, dit is wel varken. Zo moeilijk was dat niet. Je zag zijn staart. Maar het is een paardenstal. Jij zegt het is moeilijk. Dan gaan we moeilijk denken. Silent Disco. Zo. Dat heb je in één keer goed. 3 heb tegen ik laatst al gedaan. Dus dat helpt. Oh, Nicky. Ja. Deze is voor mij de volgende. Het staat 3-1. Dit kan jij. We zien wielen. Vrachtwagen? Ja, we zien een vrachtwagen. Alle wielen, een chauffeur en... hartstikke goed. 3-2. Deze is moeilijk. Speelgoed? Ja. Maar, speelgoed zien we op de foto. Lego? Het is geel. Het is... Kassa. Het is geel. Ikea. Bouwen. Het is niet Ikea, maar misschien wel een andere winkel. Ik ben benieuwd of... Top One Toys. Kom aan, dit is mijn favoriete winkel. Intertoys. Ja, hartstikke goed. Meteen 3 namen genoemd. Leuk voor de reclame. Intertoys. 3-3. Oké. Gamen. Nee. Ja, soort van. Mario Kart. Ja. 4-3. Karten, lekker ook vaak. Ja, hartstikke goed. Oké, de volgende. Dit is echt een moeilijke. Niet meteen denken dat het brood is. Bakken. Nee. Wat zien wij? We zien brood, we zien een frituurpan. Ja. Olie. Wat is die onderste? Oliebol. Graan. Ja. Wat, het is geen graan. Suiker. Het is iets broodachtigs. Wat, je welk brood ziet inderdaad frituur je? Een frituurpan. En je ziet iets van dat is paneermeel. Ken je dat? Oh ja. Dat spul. Frituren. Nee, kroket. Een kroket. Ja. Het 4-4. En we hebben de allerlaatste vraag. Dus dit is winnen of niet. We hebben... Ja, wat hebben we? Wat is dat bovenste? Het vuur. Het is... Barbecue. Kampvuur. Nee.
Nee. Bovenste zegt, kijk uit. Dat is wat de bovenste zegt. Gevaar. Ja. Brandgevaar. Gevaarlijk. Niet druk is ook voor die weet. Je wilt wel heel graag winnen, Femke. Ja, ik wil echt. Het gaat om een reep chocola, dames. We zien vuur. Ja. We zien, wat doet hij? Oh, ik ben zo benieuwd of jullie weten. Koffiebar. Ja, een soort van. Branden, koffiebranden. Ja, het wordt brand. Branderij. Brandweer. Brandweer. Nee. Oh, jongens. Het is branden van verlangen voor Jezus. Oh die was wel echt heel... Maar het was een gevaar met de brand. Het was een brandblusser. Snap, is er maar één ding wat we kunnen doen. Eerlijk niet... zullen we alles delen. Eerlijk delen. Dat ook de Bijbel. Dus, pak het samen aan. Ja. Dat kan. Ja. Dat kunnen we dit samen kunnen wij. Ja. Ik zou zeggen, wij gaan hem aanbreken en we gaan kijken naar het Bijbelverhaal. Paulus geloofde vroeger niet in God. Maar toen God hem had aangeraakt, veranderde zijn leven. Hij volgde Jezus en vertelde in zijn brieven wat God tegen andere mensen wilde zeggen. Ook leerde hij andere mensen hoe ze met God konden leven. Een van de mensen die hij dit leerde was Timotheus. Timotheus was Paulus' geestelijke zoon. Hij heeft hem geleerd wie God is, wat God kan en hoe je een levende relatie met hem kan hebben. Ondertussen is Paulus verder gegaan op zijn reis. Timotheus moest in Efeze blijven. Ze zijn nu niet meer dicht bij elkaar. Maar Paulus blijft contact zoeken door brieven naar hem te schrijven. Hij laat zien dat hij om hem geeft. Paulus blijft betrokken in het leven van Timotheus. Ook later vertelt hij hem hoe goed Timotheus heeft gekeken naar de manier waarop Paulus leeft. Je hebt mijn geduld en liefde gezien en die laat je zelf ook weer zien in je eigen gedrag. Timotheus is een voorbeeld voor de mensen om hem heen en voor de christenen die nog komen. Paulus moedigt hem aan om door te gaan. Een poosje later krijgt Timotheus weer een brief van Paulus. Hij schrijft hem dat Timotheus snel naar hem toe moet komen, omdat anderen hem verlaten hebben. Paulus heeft zijn hulp nodig. Ook zegt hij dat hij Lucas en de reismantel van Paulus en de belangrijke boeken mee moet nemen. Ze kennen elkaar dus heel goed. Ook wij kunnen leren van wat Timotheus van Paulus heeft geleerd. Juist omdat zij een goede relatie met elkaar hadden en vrienden waren, konden ze met elkaar delen hoe je als christen leeft. Nu mogen wij daar weer van leren als we de Bijbel lezen en die kennis weer uitdelen aan onze vrienden. In het Bijbelverhaal hoorden we dat Paulus en Timotheus elkaar heel goed kennen. En wij zitten in de serie Breng en ja, het is toch een beetje ongemakkelijk als je iemand mee moet nemen die je eigenlijk helemaal niet kent. Vorige week hebben we het al gehad over de B van bidden. En deze week gaan we het hebben over de R van relaties. Nikki, leg eens wat uit. Als ik nadenk over relaties, dan weet ik één ding. Vertrouwen en veiligheid is super belangrijk. En relaties ontstaan als je vriendschap hebt. Als ik nadenk in mijn eigen leven, kwam ik als tiener, ik denk dat ik zo'n 11 of 12 was, in de kerk voor het eerst en ik kende helemaal niemand. Ik had mijn zusje dan wel mee, maar ja, het waren nog niet echt vrienden of zo. En na de dienst, toen we wat aan het drinken waren met z'n tweeën, kwam er echt een hele grote groep tieners naar ons toe die ons wilden leren kennen, die vragen stelden en die ons zelfs uitnodigden om die middag ergens te komen chillen. Dat was echt een moment waarin vriendschap werd gebouwd, waarin relatie werd gebouwd. Ja, hey, en vorige week hebben we het ook al over deze fiets gehad, hè? Stel, je moet iemand uitnodigen naar de kerk die je eigenlijk niet kent, voelt een beetje als fietsen met een lekke band. Ja. Het werkt gewoon niet, je komt niet vooruit. Het is heel oncomfortabel. Dus als je iemand wil uitnodigen naar de kerk, zorg dat je voor diegene bidt, maar ook dat je een relatie bouwt, zodat het gewoon wat comfortabeler voelt om diegene mee te nemen. Eigenlijk net als wat Nikki net al vertelde, eerst die relatie bouwen en dan iemand meevragen. Precies, dus onthouden, relatie is vriendschap bouwen. Ja, dus we hebben het gehad over de B van bidden, de R van relaties. De volgende week gaan we het hebben over de E. En wat zou dat zijn? Dat hoor je dan. Tot volgende week! Doeg!